Zo, goeiedag iedereen. Hier volgt de route Vogelwaarde, Hulst, Sint Niklaas. Veel plezier met de Street View. Zo, ik ben hier al aan de uitgang van Vogelwaarde, dus voor Hulst minder dan 9 kilometer. Maar ik ga dus niet in de stad, ik ga dus de afslag nemen rechtstreeks voor de Belgische grens. En nogmaals, belangrijk, ik gebruik eigen vervoer, de fiets, als dat kan, of andere mogelijkheden. Ik zeg, het is goedkoper dan het openbaar vervoer hier.
Zo, ik sla nu in via de polders hier. Dat is een verkorting feitelijk tot Hulst en zo kan ik verder doorrijden tot Kapellebrug.
Zo, aankomst grens, Kapellebrug. Zo, hier eindigt deel 1 van de video, dus vertrek Vogelwaarde tot het grenspunt. En nu volgt deel 2 van de grens naar Sint Niklaas via de fietssnelweg F411.